Het is sneuntemidje. De voetballers van Snitswiet-Zwart maatje haar op voor een lange busreis naar Gemert. De ploeg van Johan Grote stiet stief onderaan in de topklasse en had een wonder nodig om er nog in te blijven. Maar eens wit elken in het wol. Het topklasse avontuur is zo goed als voorbij. Ja, als je een beetje reëel bent, is het eigenlijk al gedaan. Ja. Hoe oors is de sfeer een paar 100 meter verderop, bij sterkgenoot ONS. Daar rint het kampioenskoorts stadig gewoon op. Hier volgt de opstelling van ONS Bozo Sneek. Onder nummer 1, Ale Geer de Vries. Nummer 27, Patrick Goedhart. Nummer 3, Bjoe Pruksma. Ben je kampioen, ONS? Ja. Ja? Ja. Jo, twijfel je net? Nee. Bepaalde dingen moet je duidelijk in wezen. De doelstelling is echt helder. En ONS-voorzitter Harm de Wacht wil dat voor de camera nog wel eens herhalen. Wij willen gewoon naar de topklasse. Dat is duidelijk. Het contrast is groot. Snitswiet-Zwart degradeert uit de topklasse en ONS zit op de drompel om naar de topklasse te promoveren. Je vraagt je af of het net beter is als beide ploegen fuseren in een topteam dat echt boppen in mooi draaien kan op het hoogste niveau. Ja, ik ben dat voor mij niet, maar ja, dat zijn natuurlijk de clubs die erover beslissen. Hè? Dat voor de toekomst zou het wat het beste werden. Het clublied? Ja, clublied. Ik moet er nog naar horen. Is er altijd weer een voetballeven? Op het Zuidersportpark oerheerst het is een beetje het optimisme. Het gaat niet zozeer om de vraag of het ONS kampioen wordt, maar vooral om wanneer het ONS kampioen wordt. Je wilt dan kampioen worden thuis? Ja, echt wel eerlijk. Voor de poorten van de hel op Harkema, daar kampioen worden, mooier is het net. In het hol van de leeuw. Ik weet dat net, nee. Ik denk dat het liever kampioen wordt hier thuis dan in Harkema. Maar het optimisme verdwijnt als sneeuw van de zinnen. Gaandeweg de eerste helft in Nunspeet, want ONS speelt het net goed. En Nunspeet krijgt zelfs een geweldige mogelijkheid op de openingstreffer. En zo verhoort het optimisme in negativisme. Als ze net kampioen worden, ONS, dan kost het een hoop leden. Ja? Ja, echt weer. Dan zet je het lidmaatschap ook op. Dat denk ik wel weer nooit. Ja? Ja. Op basis van de eerste helft had ONS neer te zieken in de topklasse. En dat brengt dus dan weer bij Bouke Algera. Algera wit als geen oor. Dat wanneer het ONS promoveert, ONS naar de boezemat. Dan moet er een verrassing komen. Dan moet er een verrassing komen. Ja. Dat vind ik op horen. Dat vind je ook. Ja. Een topper. Ja, nee, maar dan moest dat. Maar goed, eerst maar eens even zien hoe ver we komen. Maar dan, ja. Dan komt er een topper, hè? Dan zou er nog wel een topper hellen moeten. Ja. Dat praten we bij deze hoor. Ja, dat is zeker. Wie de eerste helft teleurstellend, in de tweede helft komt er een doelpunt. De verlossing van Jurjen Bos. En vastzitter Harm de Wacht herhaalt nog maar weer eens de doelstelling. Maar wij willen gewoon naar de topklasse. Dat is duidelijk. En dan... En je wil net dat het maar Jim krijgt zo oren, dat is maar Snitswiet-Zwart. Snitswiet-Zwart had aardig wat punten hellen. Alleen dat krijg ik onvoldoende. Die degraderen je het. Die zo'n degraderen kennen, dat hoop je net vanzelf, maar... dat denk je wel. Het was zo dat het zag voorstien dat het net goed liep. Het zag nou de laatste wedstrijd te weinig punten hellen. Ja, dus... Hoe zie je dat als ONS zijn er dan voorkomen dat je met hetzelfde lot wacht zit als Snitswiet-Zwart? Meer punten naar die. Een kwartier na de 1-0 is het op een nij Jurjen Bos die het eindstation is. In een goed rinde onvol. Het is de 2-0. En zo wint ONS en is de ploeg van trainer Jan Flap weer een stukje dichter bij het kampioenschap. Maar echt uitzoekend wie het al je net. Bloed, zweet en tranen. Alleen een kilootje plezier en beleving heeft toch misschien, hoe heet dat, vertutig gedaan? Hoe heet dat ook alweer? Onvoorstelbaar. Ja, kom goed.